het ons geloof. Ramadan. Vasten tijdens Ramadan zuivert je hoofd en hart. Je leeft mee met de armen en voelt je eigen kracht. Families komen samen, het liefst op alle dagen, om het vasten te verbreken en over het geloof te praten. Samen vasten, samen bidden, samen lezen uit de Koran. Allah eren ons bezinnen, we versterken zo onze iman. De maand Ramadan bracht ons de Koran, nu versterkt het ons geloof, onze iman. De maand Ramadan bracht ons de Koran, nu versterkt het ons geloof. Ramadan. De laatste 10 nachten bidden wij nachtenlang. Ons gebed dat werd verhoord op de nacht dat Koran kwam. Wij bidden voor vergeving, wij bidden voor elkaar. En voor wat wij hier nu al hebben zijn wij Allah dankbaar. Het woord van Allah reisde de wereld rond en bereikte ons op Laylatul Qadr. Het reist van hart naar hart en mond tot mond, en maakt ieder die het raakt steeds sterker. De maand Ramadan bracht ons de Koran, nu versterkt het ons geloof, onze iman. De maand Ramadan bracht ons de Koran, nu versterkt het ons geloof. Ramadan. De maand Ramadan bracht ons de Koran, nu versterkt het ons geloof, onze iman. De maand Ramadan bracht ons de Koran, nu versterkt het ons geloof. Ramadan. Nu versterkt het ons geloof. Ramadan. Nu versterkt het ons geloof. Ramadan.